Poeh. Stil hè. Het is elektrisch. Guys, welkom op een nieuwe autoreview en welkom in deze Audi A6 Avant 55 TFSI e-quattro. De plug-in hybrid versie van de A6 Avant. Ik kom letterlijk net uit de Audi RS6 Avant met 600 pk. Deze is ook snel, maar dit is toch een beetje aanpassen. Uiteraard geen V8 hier, maar een 2 liter benzinemotor goed voor 252 pk. Aangevuld met een elektromotor van 105 kW. Gekoppeld aan een batterij van 14,1 kWh. En samen is dat goed voor een vermogen van 367 pk en een maximumkoppel van 500 Nm vanaf de 1250 toeren. De 0 naar 100 legt hij af in 5,7 seconden om te stoppen bij een maximumsnelheid van 250 km per uur. Je kan tot maximaal 51 km puur elektrisch rijden, voldoende dus om al je korte verplaatsingen ook effectief puur elektrisch te maken. Naast de drive modes die we al kennen van in andere Audi's, is er nu ook dit extra EV-knopje waar je extra modes kan kiezen met betrekking tot het hybrid systeem. Je kan hier kiezen als het niet verdwijnt uit EV, wat staat voor puur elektrisch rijden, of auto hybrid waar hij zelf optimaal gaat kiezen tussen batterij of benzinemotor. Ten slotte is er ook nog de battery hold en dat is interessant als je bijvoorbeeld een lange trip doet waar je batterij normaal gezien volledig leeg zou zijn en je op het einde toch nog die batterijpower wil hebben. Wat me wel is opgevallen aan de EV mode is dat als je vol op je gas gaat, toch die benzinemotor gaat bijspringen om extra power te geven. Dus dat wil eigenlijk zeggen dat die EV-mode niet staat voor puur elektrisch rijden, maar voor vooral elektrisch rijden. En ook opvallend tegenover de andere EV's en hybrids die ik al heb mogen rijden, is de mate waarin deze wagen uitbolt, in plaats van voor de remkrachtrecuperatie te gaan. Dus vanaf je van het gas gaat, bolt deze wagen en gaat hij niet afremmen om de batterij bij te laden. Maar ik heb er wat over gelezen en dit blijkt deel uit te maken van een geavanceerd hybrid systeem waarbij de wagen op basis van de bestemming die je ingeeft, hoe druk het is op de weg en je rijstijl zelf gaat bepalen of er remkrachtrecuperatie gaat zijn of dat die gaat uitbollen of dat die bijvoorbeeld de batterij gaat bijladen via de motor. Aan de buitenkant verschilt deze A6 Avant Hybrid eigenlijk niet aan die van zijn pure benzine- en dieselbroertjes. Het enige wat opvalt is dat extra tankklepje aan de andere kant. En binnenin is er uiteraard weer alle luxe en ruimte die we kennen van de A6 Avant. Met dit verschil dat in de koffer je toch wat in hoogte verliest, omdat daar natuurlijk heel die battery pack onder de laadvloer verborgen zit. En als je je zetels plat legt, dan verlies je daardoor ook je vlakke laadvloer. Maar het is tenminste geen bult in de koffer, zoals bij de Mercedes E300 T E-brek. Waar het natuurlijk ook gevoelig zal schelen tegenover een RS6 Avant, is in de portemonnee. Deze plug-in hybrid heeft een gecombineerde WLTP-uitstoot van 49 gram CO2 per 100 kilometer. Ja, en dat maakt hem fiscaal natuurlijk heel interessant. Als je deze wagen nog in 2020 ingeschreven krijgt, dan word je sowieso vrijgesteld van verkeersbelasting en BIV. De kans is reëel dat je deze wagen natuurlijk pas in 2021 zal kunnen inschrijven, aangezien we nu al op het einde van 2020 lopen. En vanaf dan gaat de jaarlijkse verkeersbelasting in Vlaanderen enkel nog naar WLTP-normen berekend worden. Alleen elektrische wagens zullen nog volledig vrijgesteld worden. De CNG-wagens en de plug-in hybrids die zullen hun voordelen dus verliezen. Maar hybride rijders, wees gerust. Dit geldt enkel voor nieuwe wagens die worden ingeschreven in 2021. Het geldt ook niet voor leasing en tweedehandswagens. Deze hybride A6 Avant is er in België vanaf €74.000. Onze testwagen met onder andere de S-Line en de schitterende zetels is er voor €84.000. Deze A6 Avant Hybrid is dan wel zeer snel, heeft heel veel pk, maar hij nodigt niet echt uit om snel en sportief te rijden. Want het motorgeluid als je vol op het gas gaat, klinkt nogal geforceerd en niet echt sexy. Het is wel heel interessant te voelen hoe vanaf de lage toeren de elektromotor al zijn koppel geeft en hoe dat die benzinemotor dan bijspringt in de hogere toeren. Dat is natuurlijk het combineren van de voordelen van beide motortypes en dat is waar het in deze hybrids toch om draait. Rustig bollen doe je volledig elektrisch en bij gevolg is het benzinegebruik ook quasi verwaarloosbaar. Audi spreekt dan ook van een gecombineerd normverbruik van nog geen 2 liter per 100 kilometer.
Ik heb niet kunnen testen hoeveel deze wagen verbruikt vanaf de batterij leeg is en je puur op die benzinemotor gaat rijden. Deze wagen zal hoogstwaarschijnlijk ook in 2021 in Vlaanderen fiscaal zeer interessant blijven. Maar al bij al ben ik toch wat teleurgesteld in die range van slechts 50 kilometer elektrisch. Het is de ideale wagen dus voor iemand die heel lange afstanden moet doen en op zijn bestemming toch nog elektrisch wil kunnen karren. Of om dicht bij huis of kantoor puur elektrisch rond te rijden. Maar als je in die laatste schijf valt, dan moet je je ook wel eens afvragen of het dan niet beter is om voor hetzelfde geld gewoon een Audi e-tron te kopen. Want als je deze wagen niet steeds in de stekker steekt als je thuis of op kantoor aankomt, dan zal de batterij ook snel leeg zijn en blijf je eigenlijk over met een 250 pk sterke benzinewagen in plaats van met een 370 pk sterke hybrid. En dat is wel jammer natuurlijk. Guys, erg bedankt om weer te kijken naar deze nieuwe autoreview. Hopelijk was het interessant. Like, subscribe als je deze content leuk vond. Deel het gerust ook met mensen waarvan dat je denkt dat ze iets aan deze content kunnen hebben. Heb je nog vragen? Stuur ze me in de comments. Ik ga deze zo snel en volledig mogelijk beantwoorden. En dan zie ik jullie erg graag terug in een volgende autoreview. Bye!